Op donderdag 23 november starten de uitvoeringswerkzaamheden van gebiedsontwikkeling Ooije-Wansum. Het werd een feestelijke start, die geopend werd door gedeputeerde Hubert Makkes. Wij denken dat we het beste plan hebben gemaakt en nu is het aan de aannemers om daar volle vaart mee aan de slag te gaan. Met name op de procedure voor spoedig loop verwachten we ook 2020 klaar te zijn en dat is nu aan de aannemer om vandaag af te trappen en te zorgen dat we dit mooie plan voor iedereen kunnen realiseren. Proficiat aan u allen en succes aan aannemer. De aanleiding voor dit project ligt al vele jaren terug. Volgens mij wordt er al sinds 1980 gesproken over bijvoorbeeld de rondweg rondom Wansum. Dus sinds de aanleg van de Koninginnenbrug. En ik denk dat vooral sinds 1993, 1995, toen we hier watersnood hadden, toen er overstromingen zijn geweest. Sinds die tijd wordt er echt heel intensief gesproken over die hoogwaterbescherming. En hoe lang gaat het gehele project duren? Het hele project gaat tot het hele sein veilig is voor dit gebied. Dat is 31/12/2020. Het heeft veel voeten in de aarde gehad om uiteindelijk te kunnen starten. Er wordt er heel lang over gepraat. We hebben heel veel medewerking gehad van de Dorpsraad. Dat is ook ons aanspreekpunt. We hebben ook heel intensief met hun overlegd. Er is altijd een afstemming gegaan met de mensen waar we het voor doen. Hoogwaterbescherming doen voor de inwoners van Wansum en de andere gebieden hier. Maar hier in Wansum, daar hebben we veel mee gesproken. En ik denk dat de meeste mensen heel erg tevreden zijn met de plannen zoals ze er nu liggen. Ja, want moeten er ook huizen of bedrijven of natuurgebieden verdwijnen? Ja, verdwijnen, verplaatsen. We gaan hier nu hoogwaterbescherming organiseren. Er komt heel veel natuur bij. Er komen heel veel mooie fietspaden bij. Daar komt ook een stukje economie erbij. De haven wordt uitgebreid. Dus we combineren hier in dit project hoogwaterbescherming, want daar ging het om. Dus veiligheid voor de inwoners. We creëren leefbaarheid. Er komt een rondweg, dus mensen hebben geen last meer van het verkeer door het dorp. En we creëren economie, want er komt werkgelegenheid bij. Dus ja, in die zin, met dit project combineren wij alles en hopelijk naar tevredenheid voor iedereen. Komt er ook werkgelegenheid voor mensen uit deze omgeving? Wij hebben zoveel mogelijk lokale partijen in de projectfase hier aan het project verbonden. En daarmee zal hier ook zeker werkgelegenheid komen. Hoeveel mensen zijn hier in totaal bij werkzaam? Nou, lokaal, ik kan zeggen dat er zullen hier op hoogtijdagen denk ik tegen de 300 à 400 man aan het werk zijn. Er komt geen hek om Wansum, maar er wordt hard gewerkt om de veiligheid te waarborgen. Er komen veel transportbewegingen en dus gewoon opletten voor beide kanten. Dus ook de chauffeurs, de mensen die in het gebied werkzaam zijn. Iedereen, de veiligheidsvoorschriften zijn ook stevig aangescherpt richting het gebied. Maar dus ook uit het zelf van de mensen blijven opletten. En wat als er nu hoogwater gaat komen deze winter? Ja, dat is net als de vorige winter. Dus in die zin de legal veiligheidsmaatregelen die na de eerste overstroming zijn gedaan in de jaren 90, of de 2. En dit project moet ervoor zorgen dat die structureel verbeteren en dat je eigenlijk 37 centimeter waterverlaging krijgt in de Maas, zodat de kans van overstroming substantieel verlaagd wordt. Ook de gemeente heeft een taak in dit langdurige traject. Nou, een hele belangrijke, want het is voor een groot gedeelte in het gebied van de gemeente Venray. We doen dat samen met de provincie. Dus als overheden moeten we natuurlijk alle vergunningen regelen, we moeten alle afstemmen met de mensen doen. We steken er ook een heleboel geld in het project dan en dat alles samen maakt dat we met Rijkswaterstaat, met provincie, met het waterschap en de gemeentes dat we het project nu kunnen realiseren. Voor iedereen is het mogelijk informatie over het project en de stand van zaken te verkrijgen. Ons projectteam, maar ook het informatiecentrum dat zit in Wansum. En dat is daar aangegeven waar ze informatie kunnen krijgen. Daar kan iedereen terecht om zijn vragen beantwoord te krijgen. En vanuit dat informatiecentrum gaan we ook scholen informeren. Die nemen we ook mee in dit hele project. En proberen ook op deze manier de betrokkenheid van de hele bevolking hier bij het project nog meer groter te maken.